denk ik altijd aan jullie. Leg er 3 in de pan. Hallo lieve vrienden, ik zou zeggen een hartelijk welkom bij een nieuwe vlog. Ja, van Corinna en de Beestenboel, daar zijn jullie aanbeland. En ik zal jullie eerlijk zeggen, ik ben helemaal vergeten jullie erbij te pakken. Want het is vandaag alweer donderdag 28 januari en we leven alweer om 15:44. Ja, gewoon helemaal vergeten. Ik heb net even lekker de hondjes uitgelaten en dat ik aan het lopen was, heb ik helemaal vergeten. Kijk, hoe kan het nou? Normaal denk ik altijd aan jullie, maar als je met je hoofd ergens anders loopt, ja, en niet helemaal in orde bent, misselijk bent, hoofdpijn hebt en rugpijn hebt, nou ja, dan ben je meer met jezelf bezig dan met het anders. Van waarom nou? Waarom heb ik dat steeds? Ja, ik wil er wel vanaf zijn, maar ja. Ja, dat gaat het er niet worden. Nee, dat is iets wat blijvend is, ja. Chronisch, hè? Ja. En dan heb ik weer last daarop. Hey kerel! Ja, nou kom dan eens. Kom maar. Ja, kom dan. Nou, kom dan. En goed zo. Hallo, kereltje. Hey kereltje. Oh, goeie toch. Hé, hey, zo allemaal lekker geslapen bij vrouwtje op bed, hè? Ja. We waren allemaal bij elkaar, hè? Je potverdikkie toch, hè? Ja, allemaal bij elkaar waren ze vannacht. Zo, zo lief allemaal. Hij lag bij mij aan mijn voeten in. Rijka lag onder het dekbed ook aan het voeten in. Enkel aan de andere kant. En Elling ligt naast me. Nou ja. Heerlijk toch, die dierenliefde die je men kan krijgen. Als jij goed voor je dier bent, is het dier goed voor jou. Ja. Hé, Elwin, mooi, kom dan. Nee, blijven jullie er zitten. Nou ja, jullie zijn een beetje maf van doen. Daar zitten ze daar. Tenminste, de ene staat, de andere zit. Ja, malle kindertjes. Ja, malle kindertjes. Ja, jullie zijn mal. Ja. Ja, ik kan er nou niet naartoe lopen, want dan moet ik de stekker eruit halen. En dat gaat het niet worden, nee. Die zit daaronder, dan moet ik jullie eruit halen. Dat kan ik wel. Ja. Maar deze statief, die staat vast. En anders moet ik het licht uitdoen. Maar dan nog, hij zit achter de tafel in een stopcontact. Ja, daar kan ik nou niet meer bij. Dat was een geheel gehannes, ja. En dat gaat dan niet worden. En ze hebben ook niet een stekkertje hier, dat je dan daarin had kunnen doen. Dat was makkelijker geweest, ja. En daar erin kunnen doen. Maar ja, dat gaat het hem ook niet worden. Maar ik ben er wel blij mee, jazeker. Want dan haal ik jullie eruit en dan doe ik jullie even uit en dan pak ik hem eruit en dan doe ik jullie weer aan en dan kunnen we gaan met die benaaien, ja. Want als ik buiten ergens ga vloggen, dan is het ook, dan pak ik deze er weer bij en ja, dan gaan jullie daar weer in en dan kennen jullie mee, simpel. Maar ja, zover is ik heb wel koffie voor me staan, die ga ik zo opdrinken. En dan ga ik de foam boodschappen doen, want ik heb daar mijn laatste brood leggen. Dus ja, dan moet er weer brood komen. Ik moet het beleg even aanvullen. Nee, Rijka. Daar houden we mee op. Goed zo. Dus ja, ik heb nog genoeg te doen. En dat komt allemaal goed. En als ik terugkom, dan boodschap opruimen en ik moet de vuilnisbak nodig leggen. Ja, want die puilt ook uit. Het begint uit de puil, laat ik het zo zeggen. En Elwin die staat nou te eten, dus dat gaat ook goed. En ik kan wel nu net om achter me lopen. Oh, die zit nu achter me of staat. Oh. Ik vind het altijd zo rot dat het een blijven staan. Je ziet ze niet. Hé, je hebt geen spiegeltjes op je schouder dat je kan kijken van waar is die nou. Hé, mafkees. Gandalfie, mafkees.
Maar oké, lieve vrienden, geniet van jullie dag. Het heeft hier ook gespoeld. Goost, je wilt het niet weten. Het is met bakken naar beneden gekomen. Oh, oh, oh. Dat ik ben blij dat het nou droog is. Ja, echt. Het heeft zo gigantisch gespoeld hier. Nou, echt. Je kon zo wat gaan zwemmen hier buiten. Ja. Maar oké, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van alles met wat jullie doen. Ik ga genieten van wat ik doe. Dus zeggen, tot later. Zo, lieve vrienden, ik ben weer thuis. Ik zal me even toch wat vuil zetten. Dan staat hij niet. Goed. Even kijken, waar is het plusje daar? Zo, ja, het weerkaart winkelt in mijn bril. Kan ik ook niks aan doen. Maar dan hoef ik verder geen licht nog aan. Ja, daar staat al licht aan. Ook omdat de televisie aan staat vanwege de hondje. Want ik ben net thuis. Met de boodschappen. Ja. En ik snap één ding niet. Nee. Ik heb eieren. 12 stuks. Ik weet zo uit de hoofd niet 1, 2, 3 wat de prijs ook alweer was. Staat er ook niet op. Nee, want het staat aan de voorkant altijd op dat randje. Maar dit zijn scharreleieren. En dan heb je ook een doosje met 10 eieren. En dat zijn ook scharreleieren. Dus waar zit het verschil in? Het zijn allebei scharreleieren. Enkel de een heeft er 12. De andere heeft er 10. Maar met 12 eieren is goedkoper, een dubbeltje goedkoper, dan die van 10. En dat vat ik niet. Weten jullie het? Nou ja, dan zet het eronder, maar ik vat dat niet hoor. Nee, ik ben er toch niet bij, maar dit zijn er de 12. Ja. Dus ja, lekker. Ja. En dan heb ik brood. En ik heb weer kattenvoer. En ik heb weer wat drinken voor mezelf. Enkel wat ben ik vergeten, maar ja, mijn tas was ook vol. Ik zou nog beleggen er weer bij halen, maar ach, ja. Ik heb nog wel daar niet van, maar ik denk even weer aanvullen. Maar ik heb het toch nog. En dan zou ik zaterdag gaan of zo, of andere week. Ken ook. Hé, ja, ik heb ook 2 zakken kattengrit weer mee. Laat ik mooi staan. Morgen komt toch Astrid weer, ik heb het mee naar boven sjouwen. Ja. Dus ja, dan ga ik er thuis lekker op mijn brood, etc. Ik eet altijd bolletjes. En dat, ik weet niet meer wie het was. Of het nou Karin was of iemand anders, ik weet het echt niet meer. Maar dat moet niet gedaan worden om bolletjes te eten. Zeg maar dan. Nou, gewoon bruin brood. Dat is gezonder dan een bruin bolletje. Oké. Ik ga het navragen. Ik heb nagevraagd aan iemand die er verstand van heeft. Maakt niks uit. In bruin brood zit net zoveel voedingsstoffen die men nodig heeft. En qua gezondheid ook net zoveel dingen wat je mens nodig heeft dan in bruine bolletjes. Dus in mijn bruine bolletjes, ja. Ik wil niet een brood. Nee, gewoon normaal brood. Ik ben daarop uitgegeten. Dus ik eet bolletjes. Toch in principe hetzelfde, maar ja, ik weet het niet. En brood neemt meer ruimte in beslag in mijn vriezer dan bolletjes. Ja, dus ja, dat gaan we opruimen. We halen de laatste bolletje. En die is koud, maar leeg. Ja, dus daar gaat het brood in. 1, 2, en ik heb hier nog 1. En dat nog 1 is 2. Dan heb ik er nog een klein plekje ernaast. Daar kan ik dan nog altijd wat anders doen. Ja. Dus. Nou, dan kan die weer terug. En ik zou vandaag spruiten gegeten hebben, maar nee. Ik heb er geen zin in. Dan heb ik een bounty, uiteraard, hè. Dat kan ook niet anders. En ik heb het niet en toch heb ik het. Ja. Ja. Lekker biertje corona. Lekker. Dus ik heb het niet en toch heb ik het.
ben trouwens al een klein beetje verkouden, maar ik ga zo meteen dit weer gebruiken. Want ik moest ook bij de vomen niezen. Mijn fout niet hoor. Dat zou iedereen krijgen. En er waren er meerdere. Bij de zeepoeder en shampoo en alles. Weet je wel, voor haarproducten. Er schijnt een flesje kapot geweest te zijn, want die was ook niet helemaal meer vol. En die stond toch wel, maar dat druipelde er natuurlijk eruit. En het stonk daarna, die geur. Het was op zich wel een lekkere geur. Maar als je te veel ervan hebt, nou, dan wil je wel niet zo hoor. Ja, er waren meerdere. Oeh, jakkes, wat stinkt het hier? Was het door een man? Ik zei, ja, ik zeg, er is een of ander geurtje hier ook. Ik zeg, die kapot is. Ik zeg, ik weet het niet. Ik zeg, ik heb geen corona. Ik zeg, maar ik moet wel erdoor niezen. Maar ja, nu heb ik ook een corona. Die had ik toen nog, op dat moment nog niet in de tas. Nee. Maar ja, lekker. Zeker te weten. Is die lekker? Dus ik ga die zometeen even gebruiken en dan knap ik wel weer op hoor. Ja. Dan moet die koeken zo open blijven. Ja. Ja, die moet wel open blijven. Ik moet jou daar neerleggen. Want ik moet dat fles kwijt. En dat is die. En dan moet ik. En dan zeg ik nog wat van je staan, wat ik klaar moet maken. Oh jee, oh jee, oh jee. Nee, deze fles nog. Is zo. En dat moet in het kastje daar ook. Dus dat is kattenvlees. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet verder van jullie dag. Ja, wees blij, wees vrolijk. Ik probeer dat ook te doen. Elwin, die legt lekker naast me op de grond. Kijken of dat wil. Ja, daar ligt ze. Hé, meisje. Zo eng hoor, met die lamp op te tillen, zo op deze manier. Ja, zo. Oh, wat is dat? Zo zie ik niks. Ik zie mezelf niet eens in me zitten. Nee, maar ja, het is wennen. Jullie moeten eraan wennen. Ik moet eraan wennen. Ik moet met die lamp nog een beetje uitvogelen hoe we dat moeten hebben. Ik zal eens even weer een ander kleurtje nemen. Dat is blauw, dat is ochtendgloren. Komt het zonnetje op. En dit is dat crème kleurige, dat zal ik wat zachter zetten. Maar ja, je blijft last hebben met je bril. Ja, daar kan ik ook niks aan doen. Nee. Maar wel leuk allemaal. Nou, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet van alles. En ja, de zon gaat inderdaad onder, want hoe laat leven we? 16:50 uur. Maar ja, ik heb geen zon gezien, dan denk ik op mijn grijze lucht. En zoals ik al eerder had verteld, het is met bakken naar beneden gekomen. Ik ben blij dat het nu droog is, ja. Daar moeten we zeker blij van zijn, ja. Zeker. Ik ga een bakje koffie maken. Wat is het te kwispelen? Wat is het te kwispelen? Kom dan. Rijka. Hé, hey, grote meid. Nou ja. Er zit Elwing, die zit naast me, wat doet Rijk en die springt met de voorpootjes om de rug. Ze zijn weer lekker bezig. Maar ja, ik zal ze zo even naar buiten doen, ik ken haar nog. Dus ik ga een bounty doen en een bak koffie doen en ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet en tot later. Nou, lieve vrienden, het was toch een 3 stuks van die houtstekers steek. Leggen er 3 in de pan. Dus ja, ik ga zo meteen lekker smullen. En ik ga eitjes opzetten. En ik haal een potje spinazie. Nee, geen vet dit keer. Dat komt wel weer eens een keer. Maar ik heb nou de mobiel in mijn hand. Boom, ja. Yeah. Kijk maar, ja. Dus het komt allemaal goed, lieve vrienden. Dat ik zou zeggen, een hele fijne, liefdevolle avond gewenst. En
Vanavondavond uiteraard slaap lekker met mooie dromen. En morgen weer gezond uit je bed zien te komen. En ik zou zeggen, tot morgen. Doei doei.